inmiddels aangekomen op Kwaku Festival. En ik zeg jullie eerlijk, het ziet er heel gezellig uit. Er zijn heel veel mensen. En ik ga jullie vast zeggen, ik heb er zin in. Ik hoop dat jullie er ook zin in hebben. Welkom bij Kulturo TV en we gaan het laten lukken. Ik zeg jullie heel eerlijk, het is best gezellig, maar we waren gekomen voor Dior. Dus, maar ik zeg je eerlijk, die Amapiano het werkt en dat is belangrijk. Is dat van Mitsegi, toch? Yes, dames en heren, inmiddels gaan we door. Want ik zeg je eerlijk, die regel die werkt niet meer, man. Het werkt niet, het werkt echt niet. Nee man, dit is hem niet, man. Ik dacht even een lekkere dagje Kwaku, maar nee man. Jai season. Oh